Ik vind dat geen leuke grapjes. Ik schrok met de borst. Hey, wat leuk dat je er bent! Echt superleuk! Hoe gaat het? Goed, met jou? Ja, goed. Ik heb net even lekker gereden. Ik heb best wel warm. Maar ja, het was heel leuk. Het ging ook heel goed. Paardrijden is toch geen sport? Je zit alleen maar een beetje. Paardrijden is zeker wel een sport. Wist je dat je met 2 uur paardrijden net zoveel verbrandt als met 1 uur touwtje springen? En zonder dat ik erop zit, gaat dat paard echt niet lopen hoor. Dus ik weet niet waar je het over hebt. Maar paardrijden is zeker wel een sport. Maar hoe was jouw dag vandaag? Oh, je weet wel, schooldag. Ah ja, heb je nog leuke dingen gedaan of niet? Nee, ik had wel uitval. Ik was 11:15. Ja, ik wil even snel eten hoor, want ik heb best wel een beetje honger gekregen van al het paardrijden. Beefy worstjes, I love it. Je weet toch dat daar paardenvleesje in zit, hè? Nee, dat is een grapje, toch? Nee, dat is helemaal niet waar. Dat klopt niet. Nee, dat is echt niet waar. Nee, ik weet het zeker. Anders zou mijn moeder mij dat nooit meegeven. Dit is een grapje, toch? Of niet? Grapje! Ik vind dat geen leuke grapjes. Ik schrok met de borsten. Ik wil absoluut geen paardenvlees eten. Dus maak dat soort grapjes nooit meer, ja? Oké. Okay. Moet je kijken, ik heb een nieuwe fronting. Nou, ik heb hem al een tijdje, maar je had hem nog niet gezien. Maar moet je zien met hoeveel glittertjes? Vind je hem niet beeldig? Je weet toch dat een paard veel geld kost? Je kan er veel meer andere dingen voor kopen. Zoals kleding, make-up, kettingen. Wat voor jou make-up betekent, zijn paardenspullen voor mij en ik bepaal wel zelf wat ik koop, dus als jij dat doet, dan doe ik dat ook, oké? Okay? Prima. Dat je aan het sporten bent, want van paardrijden krijg je toch altijd dikke billen. Ik was eigenlijk mijn lijntje even aan het kijken, maar dit is het resultaat van chips. Ik ben blij dat Mo weer nieuwe hoefijzers is, heeft ze er weer super mooi om. Waarom laat je de nagels van je paard om de 6 weken wel doen en die van jou nooit? Nou, ik doe mijn nagels eigenlijk wel iedere keer, maar ik kan er ook niks aan doen dat er iedere keer zwarte randjes aan komen als ik hier ben. Mooi zo. Oh my god, wat stink je vol zeg. Die paarden die stinken niet hoor. Heb je wel eens een hondenpoep geroken? Dat ruikt echt 20 keer zoveel erger. En ik vind het absoluut niet stinken. En heb je daarover gesproken, heb je jezelf wel eens geroken? Hey Des, paardrijden is maar een fase. Je groeit er overheen. Ik zit al meer dan 9 jaar op paardrijden en ik vind het nog steeds heel erg leuk. Maar goed, we zullen zien. Ik denk dat ik er nooit overheen groei. Maar als jij volwassen bent, dan denk ik misschien wel anders. We zullen zien. Nou, dit is alweer het einde van de video. Dit waren weer de dingen die je niet tegen een ruiter moet zeggen. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En als er nou dingen zijn die jullie herkennen, laat het dan even hieronder in de reacties weten. Want ik ben best wel benieuwd of jullie ook
misschien dingen hebben die mensen tegen jullie zeggen van... En waar je zoiets van hebt van nou, dit is niet helemaal waar. Dus, hey liefie. Dus laat dat eventjes weten in de reacties. Dat vind ik leuk. En als jullie nou nog meer dingen hebben, laat dat dan ook eventjes in de reacties weten. En vond jij deze video nou leuk? Doe dan even een duimpje omhoog. En wil jij nou de video's zien over 10 dingen die je niet bij paarden moet doen? De allereerste, check dan even deze video. Of wil jij nog veel meer video's zien? Check dan even deze afspeellijst. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!